die slag in de Javazee. Joël Vordewind is de gast, Kamerlid van de ChristenUnie. En Gustaaf Bessems is columnist bij Dagblad De Pers en doet nog een hoop andere dingen. We gaan het hebben over het afgelaste symposium met de islamdeskundige Sheikh Haitham al-Haddad. En de vraag was, moest hij eigenlijk wel naar Nederland komen? Moest hij op de VU, want daar zou dat symposium zijn, wel het woord voeren? En meneer Vordewind, u vond van niet. Nee, als je dan even googelt wat hij tot nu toe heeft gezegd, dan wordt het al heel snel duidelijk dat hij niet echt een constructieve bijdrage zou leveren aan het islamdebat wat de ChristenUnie al jaren voert. Met name onze directeur van het wetenschappelijk instituut, Geert-Jan Segers, heeft er ook weer nu een boek over geschreven. Dus we willen heel graag het debat voeren. Maar als je leest dat hij voor de uitvoering van de sharia is, het afhakken van handen, vrouwenbesnijdenis, het doden en stenigen van afvalligen, ja, dan levert dat niet echt een bijdrage aan het debat. Sterker nog, het zet aan tot haat en tot geweld in Nederland. En van die waarde zijn we nou juist niet in Nederland, dus daarom hebben we Kamervragen gesteld. Is hij ooit ergens veroordeeld, voor zover ik weet? Voor zover ik weet niet, maar zijn bewegingsvrijheid wordt steeds kleiner. Zijn organisatie is verboden in Duitsland, in Rusland, in andere landen. En hij wilde laatst ook het woord voeren, 2 weken geleden, op een universiteit in Londen. En dat hebben ze ook afgeblazen toen zij erachter kwamen wie deze man was. Moeten we bang zijn voor iemand die opvattingen heeft? Nou, ik vind wel dat je... ik heb net nog een gesprek gevoerd met de directeur van de Vrije Universiteit. Ik vind wel dat je heel goed moet realiseren welke mensen je een podium geeft. Ook de ChristenUnie is erg van het debat. Ik ben zelf politicus, dus ik hou erg van het debat. Maar het debat houdt wel op het moment dat mensen aanzetten tot haat, dat Joden varkens worden genoemd. Dat je aanzet tot geweld. En deze man doet dat. Mag je Joden geen varkens noemen? Nou, het zet wel aan tot haat. En dat stimuleert de haat tegen de Joden. We hebben de Holocaust gehad. We weten dat dit soort termen ook in de Tweede Wereldoorlog zijn gebruikt. Juist om te stigmatiseren, juist om ze weg te zetten. En we weten wat voor gruwelijke gevolgen dat heeft veroorzaakt. Maar nu heeft u, en niet alleen u, want er was uiteindelijk een kamermeerderheid. Een ruime kamer, ja. Maar uiteindelijk heeft dat er niet toe gedaan, want de man komt niet. Had u hem anders echt tegen kunnen houden? Het heeft er wel toe gedaan, want het heeft heel veel commotie gegeven. Ja, precies. Naar aanleiding van die commotie heeft in ieder geval de VU gezegd, we zien er van af. Ik had liever gezien dat de man had gezegd, de VU, gezien zijn uitspraken, lijkt het me niet handig dat dat nou een bijdrage levert aan het islamdebat in Nederland. Ja. Maar hij zei dus meer van, het heeft tot zoveel commotie geleid, we moeten dat niet doen. Maar als hij nou gewoon zou zeggen, ik wil toch komen, en de VU zou zeggen, ja, daar trekken we ons niks van aan van zo'n kamermeerderheid. Welke macht had u dan verder nog gehad eigenlijk? Nou, mijn kamervragen waren niet zozeer richting de VU gericht, maar richting de minister die verantwoordelijk is voor de veiligheid in Nederland, dat is Opstelten. En, zou de imam een risico voor de veiligheid geweest zijn? Voor de openbare veiligheid, want je zet aan tot haat en geweld. Dat heeft hij eerder gedaan bij de BBC, bij zijn preken. Kijk naar wat hij zegt over de jihad bijvoorbeeld, de gewapende strijd tegen de Joden. Maar ook vooral studenten oproepen om in Irak nog mee te vechten tegen het Westen. Mm-hmm. Dat soort aanmoedigingen, stimuleren van jongeren om vooral met de gewapende strijd mee te doen. Ja, dat is in Nederland verboden. Zullen we eens kijken hoe die praat en wat hij zegt? Ja. We always say that the conflict between Islam and the enemies of Islam is an ongoing conflict. And we should pay a very high price for us, for Muslims, to gain their victory. And we should realize that victory cannot be gained easily. And we should pay the price of this victory from our blood. And Muslims are ready to do so. Dit is niet het meest scherpe gedeelte. Natuurlijk zegt hij de meest scherpe gedeelte juist op momenten dat de camera niet aanstaat. Dat realiseren we ons ook wel. Gustaaf Bessems, jij hebt deze man gesproken, hè? Ik heb vanavond even aan de telefoon gehad, ja. Kende je hem al? Ja, ik heb hem niet hoeven googlen. Ik heb hem toevallig een paar jaar geleden op een congres hier in Amsterdam horen spreken. Dus ik wist al wat een verwerpelijke opvattingen hij heeft. Het onderscheid, hè, wat Nederland mooi maakt, wat een vrije open samenleving mooi maakt, en wat ons ook onderscheidt van bijvoorbeeld de theocratie die meneer al-Haddad propageert, is dat wij niet vooraf censureren. Dus als hij naar Nederland zou komen en hij zou inderdaad oproepen tot haat, of oproepen tot geweld, of aanzetten tot discriminatie, belediging is zelfs strafbaar, dan heeft Nederland een ruim arsenaal om hem daarmee aan te pakken. Wat u heeft gedaan vandaag, en met uw kamermeerderheid, en dat is echt doodeng, is u heeft van tevoren onmogelijk willen maken, en dat is uiteindelijk gelukt, hè, de politieke druk heeft gewerkt, de VU is daaronder gezwicht,
U heeft van tevoren onmogelijk willen maken dat hij zou spreken. Dat is dus censuur vooraf. En daar heeft u een middel voor willen inzetten. Het weren van iemand bij de landsgrenzen. Wat bedoeld is voor extreme gevallen. Hè? Gevaar voor de openbare orde, gevaar voor de nationale veiligheid. Er zijn helemaal geen aanwijzingen voor dat dat aan de hand is. U begon uw bijdrage met te zeggen, hij levert geen constructieve bijdrage aan het integratiedebat. Het is griezelig en ik vind het misschien ook... Even en ik vind het in tweeën knippen, want dan moet ik daarop reageren. Nee, want ik was in mijn laatste zin begonnen, dus dan kunt u meteen daarna reageren. Integratiedebat. Het is, ja, u zegt, hij levert geen constructieve bijdrage aan het integratiedebat. Ik vind het griezelig en verdrietig dat je tegen iemand in de Tweede Kamer moet zeggen dat wat de ChristenUnie wel of niet constructief vindt geen enkele norm is voor of iemand hier wel of niet mag komen of wel of niet mag spreken. Ja, u kan de ChristenUnie niet vangen op citaten waarbij wij aanzetten tot haat of geweld. Dat is een heel belangrijk onderscheid. En even terug naar uw andere punt. Ik weet nu niet waar u op reageert. Maar... Nou, u zegt de ChristenUnie zou ook uitspraken kunnen doen die misschien schadelijk zijn voor de samenleving. Wat ik zeg is dat ik wat ik mooi vind aan een open, vrije, democratische samenleving met een rechtsstaat is dat wij niet vooraf censureren. En dat heeft u bepleit vandaag. Dat is wat ik zei. Nou, hebben we eerder gedaan als Kamer, hè? Als het ging om die pedo. Ja, u bent er trots op. Ja. Nee, maar er zijn bepaalde grenzen waar je over kunt gaan. Maar dan moet je wel de consequenties nemen. En we hebben dat als samenleving bepaalde waarden met elkaar afgesproken. Namelijk dat we niet elkaar te lijf gaan. Dat we elkaar niet voor de vreselijkste dingen uitmaken, zodat dat stigmatiseert. We zeggen niet in de samenleving dat we homo's van achterhoog naar beneden willen mieteren. Dat zijn de regels die we met elkaar hebben afgesproken, juist ter voorkoming van kwetsbare groepen. En in dit geval zou dit kunnen laten gelden voor Joden, die zichzelf niet kunnen verdedigen. En deze man zet aan opnieuw tot Jodenhaat. Ja. En ik vind dat er een overheid en een parlement ervoor moet waken dat kwetsbare groepen aangevallen worden. En daar hebben wij een bepaalde invloed in. En dat hebben we aangewend om juist dit soort dingen van tevoren te voorkomen. Uw invloed is gebleken, inderdaad. Gustav, mag ik even een vraag aan jou? Ik wil hier heel graag nog iets op zeggen. Maar want, mag ik een vraag aan jou? Nee, sorry. Want het is... Want, nee, maar de heer Voort... Ik moet even naar de gespreksleider aan deze kant van de tafel. Sorry. Ja, maar ik wil wel... Het is zo'n valse tegenstelling. Jij vindt dat deze man wel in Nederland moet kunnen komen spreken. Ja. En jij wil hem daar ook toe de gelegenheid geven. Ja. In de Bali. Zeker. Vind je, zijn er nou ja, mensen... dat moet de Bali doen. Maar ik heb bemiddeld in het contact met Juri Albrecht, de directeur. Vind je dat ongeacht wat deze man vindt en wat hij waar ook gezegd heeft en wat hij van plan is te gaan zeggen, dat hij altijd welkom moet zijn in Nederland? Nou, van plan is te gaan zeggen, dat is dus het cruciale verschil. Dat is wat wij in Nederland niet doen. En dat is ook een waarde die we hebben afgesproken. Dat je niet van tevoren mensen verhindert om te gaan maar spreken. Maar dat betekent omdat je dat dus niet weet. Hè? Nee, dus iemand spreekt is eerst. Is iedereen en dus in principe welkom? Wat hij dan ook welkom elders, en vrij. Ja, dat is dat namelijk, elders ook dat is namelijk heeft, wat hier prettig is. Wat hij elders ook gezegd heeft. Ja, en de valse tegenstelling die hier wordt geschetst... Is dat ofwel je bent voor een soort rare repressie vanuit de overheid en een inperking van de uitingsvrijheid. En als je het opneemt voor het recht om verwerpelijke opvattingen te geven, dan doet de heer Voordewind alsof je je achter die opvattingen schaart. Of alsof je vereenzelvigt met de mensen die die opvattingen doen. Kijk, deze, en dat is helemaal niet aan de hand. Het is gevaarlijk om te zeggen dat het vrijblijvend is wat deze man zegt. U dat kent zegt hem schijnbaar. Dat zegt ook niemand. Zijn de preken. Inhoudelijk moet je dus maar laat mij even uitspreken. Dat is ook een recht die je in Nederland hebt dat je af en toe kan uitspreken. Dat is meer beleefdheid. Er zijn dingen die je niet vrijblijvend kan zeggen. Deze man zet aan tot haat. En we hebben gezien dat als je oproept om afvallige moslims te stenigen. Maar daar hebben wij het recht voor. Wat daartoe leidt. Een heer Siani bijvoorbeeld, die is gevlucht. En Theo van Gogh, die is vermoord omdat mensen geïnspireerd waren door dit soort types. Mm-hmm. Dus en Geert Wilders, je kan het niet met hem eens zijn. Ik ben het ook niet met hem eens. Maar hij heeft wel elke dag beveiliging nodig. Omdat er dit soort mensen zijn die fatwas uitgeven over mensen die het niet met hem eens zijn. En dan denk ik van, als deze man naar Nederland zou komen en dit soort platformen zou krijgen om dit soort vreselijke dingen te zeggen, dan kan je dat niet vrijwillig doen. Wat vindt de liberale staatssecretaris? Nee, even een laatste zin. Ja. Dan helpt het ook de moslimgemeenschap niet, want die wordt de volgende dag daar weer op aangekeken. Kijk eens, ze zijn inderdaad gevaarlijk. Nou, dat zijn dus geen kleine kinderen, hoor. Meneer Zijlstra. Nee, ze worden wel gestigmatiseerd. Meneer Zijlstra. Nou, ik denk dat je nooit bang voor een debat moet zijn. Maar als er zoveel gedoe over ontstaat, en dat is er natuurlijk ontstaan, dan gaat het helemaal niet meer over of je bijvoorbeeld met zo'n imam het debat kunt aangaan of zijn ideeën niet inderdaad zodanig verwerpelijk zijn dat je hem daarop wilt bestrijden. En dat is denk ik een taak die je altijd met elkaar moet aangaan. Nou, kijk, de VU.
Want wij hebben het gedoe van uw partij, onder andere. De VU. Ja. Ik ben staatssecretaris ook van hoger onderwijs. De VU. Ja. Hebben we ook gevraagd, hoe zit het in elkaar? We willen een debat neerzetten. Waarbij voor- en tegenstanders van het gedachtegoed echt met elkaar een stevig debat aangaan. Ik denk dat je dat op zich, vanuit academisch oogpunt, niet tegen moet gaan. Dus u had het niet erg gevonden als hij wel was gekomen? Ik denk dat zijn teksten, daar ben ik het zwaar mee oneens. Maar ik ben met meer mensen hun teksten het oneens. En die zijn hier ook welkom. Dus ik denk niet dat je per definitie moet zeggen, omdat iemand verkeerde dingen zegt, nou ja, die niet met jouw mening stroken, dat je dan per definitie moet zeggen dat hij het land niet meer mag. Ik had een vraag aan meneer Voordewind van hoe de partij ermee omgaat met mensen die het zelf doen binnen de landsgrenzen. U vernoemde net de heer Wilders. Hij zet niet aan tot gaat, dat is wettelijk bewezen. Maar hij heeft bepaalde stigmatiserende uitingen die bepaalde minderheden in de hoek zetten en bedreigen. Maar daar voelt de ChristenUnie zich niet geroepen om in te grijpen met Kamervragen. Nee, kijk, we hebben, als je discussieert met mensen, als mensen verderfelijke opvattingen hebben, en dat debat moet je voeren met orthodoxe mensen, met vrijzinnige mensen, met iedereen. Maar op het moment dat mensen daadwerkelijk over de schreef gaan met betrekking tot hun meningsuiting, dat betekent dat ze aanzetten tot haat, aanzetten tot geweld. Dat zijn de belangrijkste criteria in de wet, artikel 137c. Dan heeft de rechter, als je daar aan twijfelt, dan kan je een klacht indienen. Dan heeft de rechter de kans om je te veroordelen. Maar meneer Voorwind, dat moet toch maar gebeuren als het gezegd is. Dus laten we zeggen, deze man komt hier naartoe. Het kan ook preventief. Je kan ook zeggen als minister, je kan zeggen, nou, we verklaren die persoon als ongewenst, omdat hij al gebleken heeft aanzetten tot haat en geweld. En dat soort mensen willen we hier geen podium. Nu heeft Gustaf Bessems gezegd, net, ik heb deze man uitgenodigd. Ik moet even kijken of dat gefaciliteerd kan worden door bijvoorbeeld het debatcentrum hier in Amsterdam, de balie van Jurrie Albrecht. De man zelf voelt er wel voor, de balie ook wel, maar de uitnodigende studentenorganisatie is nog niet bereikt. En logischerwijs wil hij dat met hen overleggen. Lijkt een beetje gedoe wat wel goed zou kunnen komen. Misschien iets met agenda's. Ja. Wat is dan voor u, want u blijft bij waar u stond, namelijk van die man is hier niet welkom. U heeft tot nu toe een kamermeerderheid achter u, dat zal ook niet echt veranderen. Hoe zou het dan verder gaan eigenlijk? Nou, er is een hele brede kamermeerderheid. Zoals de onrust in de samenleving over dit soort personen ook heel breed leeft. Zo zie je dat ook in de Kamer nu. De Partij van de Arbeid, zijn niet alleen de rechtse partij, maar ook de Partij van de Arbeid. Heeft zich verontwaardigd uitgesproken en is in principe staat achter de Kamervragen die de minister oproept om de man dus als een ongewenst persoon te betitelen. Dat betekent dat hij niet de grens overkomt om naar Nederland te komen. Ook het probleem is uitgenodigd door. Het probleem is dat je nu een precedent schept natuurlijk. Door te zeggen, de politiek mag hier ingrijpen. Terwijl wat u zegt, voorkomend recht is dit een rechter. Laten we blij zijn dat we een onafhankelijke rechts, waar je een appel op kan doen, en die een uitspraak doet als er iemand over de schreef. Meneer Voordewind heeft zijn censuur vandaag vooraf gepresenteerd als een soort triomf voor de rechtsstaat. Maar het hele kenmerk van de rechtsstaat, dat is dat hij ons beschermt tegen u. U als overheid moet de grootst mogelijke terughoudendheid hebben als u wilt mede bepalen wat wij zeggen, wie wij uitnodigen, met wie wij bij elkaar komen. Grootst mogelijke terughoudendheid, dat is een Nederlandse vraag. U zou gelijk hebben als de vrijheid van meningsuiting, en dat is het misschien voor u, het hoogste goed is in de wereld. Maar dat is het gelukkig niet, want dat staat op gespannen voet. Gelukkig. De een zijn vrijheid of zijn meningsuiting kan de andere zijn bedreiging betekenen. Er is nog geen mening geuit. Dan moet u echt de preken gaan lezen. Niet hier. U kunt gewoon vanavond gedaan, kijk naar mijn Twitter, staat alle uitspraken van deze meneer op. Verderfelijk, hij roept op tot geweld, tot jihad tegen de Joden. En dit soort mensen, die hebben invloed in de samenleving. En dat heeft ook weer een uitstraling op gematigde moslims die we juist wel in het debat willen betrekken. Dit zal nog wel scherper worden naarmate de uitnodiging van Gustaf Bessems blijft staan. En praten we er nog een keer over hier aan tafel. Nu praten we over iets wat 70 jaar geleden heeft plaatsgevonden en toch eigenlijk groter was.